Welkom bij Kik TV, beachgolf. Ooit wel eens van gehoord? Nou, wij hebben er nog niet van gehoord, dus wij vonden het tijd om eens te gaan onderzoeken wat het nou precies inhoudt. We zijn vandaag bij Breskens aan Zee, strandpaviljoen, en we gaan vandaag beachgolven. Beachgolf is voor iedereen geschikt, dat is het leuke ervan. Je kunt van jong tot oud, iedereen kan beachgolven. Je hoeft geen ervaring te hebben met golf. Je kunt hier langskomen met een groepje en je kunt aan de slag. We hebben even kort uitleg nodig en iedereen kan zo aan de slag. Perfect dagje uit, komt helemaal goed hier. Dit was Kik TV, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.